Maar toch niet laatst wezen. Ja, dat mag nog. Kijk op het eten. Maar dan is het nou al jouw wachten. En dan hield ik je maar welkom. Leden van de commissie, leden van het college, van het ambtelijk apparaat, mensen op de tribune, de kijkers thuis. Wij hebben jongen een paar nieuwsgierig onderwerp. Ja, misschien nou ja wel, maar niet een van dat vind ik persoonlijk heel nieuwsgierig, dat in de presentatie daar een oer greft. Wat we daar vastkodelen krijgen en wat voor kant uit het college uitdenkt, dat krijgen we daar te zien en te heren. En we hadden even nog de beide scootjes van Dokkum. De Noorderling en de jonge Blom. Zo staat het in het stek. En daar mag ook de vergadering hier. Ik stel voor dat we nu naar punt 2 gaan, dat is de vaststelling van de agenda. Waar wil daar een broek van maken? Net iemand die het wat afvoeren wil. Dan ben we al bij punt 3. Dat zijn de mededelingen. Daar hoe de heer Lammering, de heer Braaksma. Nou, de heer Lammering. Dank u wel, voorzitter. We willen graag onze blijdschap en respect uitspreken voor dat we nu eindelijk Fairtrade gemeente zijn geworden. Nou, dat is duidelijk. En dan gaan we naar de heer Braaksma. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, 2 mededelingen. Over de AV Friesel hebben we het al even gehoord. Wij hebben momenteel te min capaciteit om een twarreverzekering momenteel bij te zetten. We zijn er wel mee bezig, maar ambtelijk hebben we daar even geen capaciteit voor. Voor 2018 lukt dat wel. Vorige week had ik al gezegd dat er is extra capaciteit onlutsen voor de jaarmoeder schulden om dat te herschreeuwen. Er komt per 1 januari 2017 al een lichtere variant. Daar hier direct om vragen. Iemand die goedkeeper is en met minder voorwaarden zetten. Dat AV Friesel zo'n weg dan jongen oer houden. Alleen nog omdat er eigenlijk dat even te gauw is. Dat stel dan misschien een jongen worden van oerken. We zijn dat is altijd gek om iedereen even verbaald wordt erop. Dan moeten we het altijd combineren met de jongen van oer de buig. En dat zal dan ongeveer maart, april worden. Hierbij voorzitter. Ik weet net, is het gebroekelijk om je nog een onvullende vragen stellen kennen, maar anders dan is de mededeling en daar komt wel een vervolg op. Dan gaan we naar het volgende punt. Dat is inspraak burgers. En daarachter zit geen aanmeldingen, dus er wordt geen gebruik van maken. Dan zijn we al bij agenda punt 5. Het vragenmoment van de raad en de commissieleden. Nou, vleur de handen al omheen. Ik ga het rondje, ik ben bij de heer Visser. Dank u wel, voorzitter. Justerjonne hier we weer een meedenksessie in het kader van de gemeentelijke herindeling in Holwert. En helaas waren er net zo hele volle inwoners om mij te denken daarover. Vraag je wij zo, want aan het begin van die jongen werd er een heel mooi promotiefilm gedraaid. Is dat filmpje openbaar? En zo ja, waar kunnen we dat vinden? Want dan zullen we dat de verspreiden kunnen via social media, zodat we mogelijk meer mensen interesseren kunnen voor die jongen. Zodat de burgers weten dat ze echt meepraten kunnen over de toekomstige gemeente. Dat weet. Voorzitter, even voor de duidelijkheid. Begrijp ik nu dat het ABD pleit voor
en een nieuwe bijeenkomst in Holwert? Nee, maar als ik het goed begreep, ik ga juist zeggen Holwert West en ik ga jou ook jongen en jou bent voortgaan, er hebben wat meer mensen geweest en we hadden maar wat het rietsleden daar ook gewoon en de wethouder bij de rek en de promotie naar Boerenta wie u in de meeste gevallen of van de meesten wat tussen meer staan we dan komt de naweek Wazi is die dag om nog een keer hier kan er nog wat meer gebeuren en dat begreep ik dat heer Visser bedoelt. En nou ja, gebeurt even nog een college. Voorzitter, nou, dat filmpje is vanzelfs geen probleem. Dat is even bier, dus we kunnen wel even zorgen dat het bij Elsenien komt. Dan is het wel van belang dat even de juiste woordskip er nog bij komt. En vierde is het wel goed om te zeggen dat er echt naar de eerste joen voor inwoners nog een keer weer extra allerlei kanalen benut binnen om het onder de aandacht te brengen. De opkomstpercentages in de orengemeente, nou, binnen ongeveer van hetzelfde kaliber. Dus ja, misschien moeten wij ook een orenconclusie loeken, dat het net bot leeft. Dat is in elk geval een conclusie die ik mensen uit Rie al vaker loeken hebben. Dat wie extra in, nou wanneer wie het, 2008, het wie even voordat ik kwam, wie ik die harkzittingen en toen wie er haast ik geen opkomst. Dus ja, dan is dat zo. En misschien als wij eens even verplaatsen in dat wij net zo belutsen wien bij dat werk van de gemeente. Maar inwoners die nou, heel graag je wenjen en recreëren en dus werk hebben. Ja, leeft het dan heel bot? Nou, misschien wel niet. Het is heel vast nog een keer zien worden van kunnen we nog wat meer doen om ik bij die laatste bijeenkomst, want het is mooi en het is ook gezellig dat er wat meer mensen binnen. Er komt wat meer, nog wat meer naar je boppeta, alhoewel ik zeg maar dat bij die bijeenkomst die te wien, wat er inbracht wordt is vanzelfs prima. Dus wij doen nog een keer een poging om nog meer, maar op een gegeven moment houdt het ook op. Maar het filmpje is gewoon een bier. Dus als je hem dat graag gaan willen, dan zal ik zorgen dat dat tijd komt. Voorzitter, misschien even ter afsluiting, met alle respect, want ik geloof dat alles met goede bedoelingen is gegaan. Nou woon ik toevallig op Holwert, dus ik dacht vandaag ga eens aan wat mensen vragen. Van wist u ervan dat dat er was? Het merendeel wist dat niet. Ja. Ik denk dat het duidelijk is en Nijweken was je op probeer nog een keer waar er van de kijkers stuurs naar shirt die kende nog Nijweken was je hier nog een keer de tolste dan kun je nog een keer gebruik van maken en ja en dan mag het hem maar accepteren dat zij is maar in ieder geval het laat hem net onder de eerste leden dat ze en het college dat er geen belangstelling van die kant is. Ik denk dat heer Vester dat we de Sabel afhandeling kennen. Dan gaan we naar mevrouw Van Middelen. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, ik twijfel even of de vraag die ik heb, of die nou in deze commissie thuis hoort, of in de commissie van volgende week. Het gaat even over de kunstgrasvoetbalvelden. Dat is volgende week, dacht ik. Dan bewaar ik hem tot volgende week. Dank u, voorzitter. Dan vervolgen we naar de heer Van der Aar. Dank u, voorzitter. De fractie heeft een vraag over de Sionsberg en eigenlijk niet direct aan het college, maar aan de FNP-fractie. Voorzitter, de perikelen rond de Sionsberg gaan ons allemaal aan het hart. Voor zowel de betrokkenen als de burgers, als ook als wij politieke vertegenwoordiging. Politiek profileren hoort niet thuis in deze discussie. En dit hebben alle partijen in deze raad al eens uitgesproken. Maar waarom, voorzitter, houdt de FNP dan campagne bij en in om de Sionsberg? In onze ogen maakt de FNP misbruik van de situatie om zich over dit dossier politiek te profileren. Zijn het houden aan afspraken en het moreel besef niet meer in goede handen bij het FNP? En de VVD wil graag een reactie van de FNP-fractie. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Klinkenberg. Nou, voorzitter, ik wil er heel graag bij aansluiten. Ik laat even het foldertje zien. Zo ligt het op de balie in het ziekenhuis. En ik ondersteun alleen de vraag van de heer Van der Aar van de VVD aan de fractie van de FNP. Dit is geen reclame voor de FNP, eerder het tegendeel.
Nou, het is net om de voorzitter om daar een oordeel over te hebben. Het is wel zijn presidium met de wel afpraat dat het reeds breed zo. En met deze jou ook de FNP aan het wordt om even te rekenen. Ja, dat mij, voorzitter. Als je me goed oplet hier, dan hier direct net een van uw fractie bij onwijzig. Wie het een actie van de provinciale FNP. Krijg het in het verleden, ik wil baten is mij dat andere partijen elders zich daarover uitsprutsen. Wij hebben daar net om mij die en ik weet wel dat er een aantal belendende gemeentes daar om mij die hebben. Wij gaan zijn dat wij daar geen politiek hoeven voeren willen en dat hebben we zodanig ik net in. De heer Van der Haar. Nou, wat mij betreft hoeven we hier geen discussie over te voeren. Alleen het is makkelijk om te verschuilen achter het feit dat de statenfractie van de FNP hier wel politiek profileert. Waar uiteindelijk de FNP Dongendeel natuurlijk ook voor of dan wel nadelen van heeft. En dan is mijn vervolgvraag, waarom heeft de lokale FNP-fractie niet aan de statenfractie gemeld van luister jongens, we gaan er geen politiek over bedrijven. Dus we hebben liever niet dat jullie dat bij ons in de gemeente komen doen. Lijkt mij heel legitiem. Contacten zijn, ik weet tussen FNP, lokaal en provinciaal heel warm en heel kort. Dus ja, met dit antwoord zijn wij in ieder geval niet tevreden. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Klinkenberg. Ook daar sluit ik mij bij aan. Jullie hebben gezien dat vorige week statenleden van de Partij van de Arbeid op de tribune zaten. En wat de heer Van der Aar zegt, dat hebben we met hem besproken. En zeker wat hier in de raad besproken is en wat ons geadviseerd is. Dus ik sluit me er volledig bij aan. En misschien dat andere partijen er ook nog iets over kunnen zeggen. Dank u wel. Nou, Dongendeel zou zaken het hier alleen maar mee eens zijn, hoor. Het is, ik vind het in ieder geval niet gepast. De heer Verder. Ja, ik twijfel net aan de goede intenties van de FNP Dongendeel, maar misschien hier er iets meer actie hier op zijn plaats west. Want ja, dit is natuurlijk wel een vorm van politiek bedrijven. Dus ja, ik denk Dongendeel in het vervolg een beetje proactiever naar je collega's in de stad dat kennen, denk ik. Ik denk dat de volgende zijn is dat we hier geen politiek bedrijf over de rij van de Sigonsberg of dit of dat. En dat wij beter ons kroet wat droog houden kennen en een beetje een stapje achteruit doen. En let die mensen gaan werken die het tijd doen. En wij even een beetje gedijst houden en geen negatieve sentimenten oproepen. Dan gaan we naar de volgende, de heer Damstra, meen ik. Dank u wel, voorzitter. Ik heb een vraag over, ik heb een paar maanden geleden die vraag ook gesteld over de bewegwijzering naar de parkeerterreinen toe. Komende vrijdag wordt de centrale as geopend. Hoe lijkt het met de bewegwijzering naar de volgende week? Ja, maar het gaat ook de Meanskip aan. En dit is de commissie Meanskip inmiddels, vandaar dat ik de vraag hier dus stel. Ik denk dat we dit na een week... Doen we het volgende week. Dank u wel. Dan gaan we vervolgen even een p-shirt net. Dan gaan we even naar deze kant. Die verder daar. Ja, dank u wel, voorzitter. Juist stier er in de krant dat er een overeenkomst bodemdaling teken is. Door Westelijk Friesland, de provincie en energiebedrijf Vermilion. En dat hier de betrekking op dat een onafhankelijke commissie bodemdaling aardgaswinning Friesland claims beoordelen zal verskeer als gevolg van gaswinning door Vermilion. En dan zit er ook bij, en vandaar de vraag die ik dadelijk stellen zal, Vermilion zal nul metingsdwan bij nieuwe gasplannen. En gaswinners NAM en Tulipoid die hier al een vergelijkbare overeenkomst. De vraag die we hebben, de NAM wil een productieboring uitvoeren naar gasfilternaat in de Waadzee. Bewenners die ben ongereisd, dat hebben we al hier jaren kennen hoe de skeer voor haar wenten als het ter productie komen zou. En wij willen graag dat de gemeente aansteert op het uitvoeren van nulmetings en omkeren bewijslijst voor de NAM. Als je daar winning oer gaan zoenen. En de vraag eigenlijk is van, steert dat in die overeenkomst die sluiten is? Want ja, je bent wel publieke lichamen, die ben je annex mee, maar dat gaat u even om de borgers van deze gemeente en van de DDFK-gemeente. Dank u wel. Nou, ik denk,
in welke commissie je het. En de wethouder die drukt op een knop. Maar de Maar wethouder zit hier en ik ken hem wel op aan. wij had je verleden week volgens mij ook wat gewoon. Toen heb ik wat manifest gewoon en dat ik jouw college het beurt, maar Sorry, voorzitter, ik heb even oorlees van met de grif 4 en ik zie de indruk dus dat die vraag nog net stelt weer, maar want die oerinkomst is juist er pas tekend. Dus vandaar even de vraag, maar als dat toestallig is, dan jerk het wel. Dank u wel, voorzitter. Nou, die overeenkomst die juist te tekenen is, die had ik betrekking op de naait omgeen en gasvelden. Het is u ziens het ook maar 0 meer, dus keervergoeding, omkeerde bewijslijsten, dat soort dingen. Dus eigenlijk, laat me zeggen, het manifest, ik maar de naam om dat akkoord te krijgen. De naam beweegt ook, ze bewegen alle jaar op 0 meer. Geen werd een periolien dat net waar we denken ze er nou al over. De vraag is dat het dan ook goed gebeuren moet. Dus dat wij haast een overeenkomst tekenen die maat als hier al gas woonwerk zeel werd nog heel wat over de zezen valt, dan zal dat ook zeker nog wat wijzen. Maar dit is een overeenkomst die geldt voor in dit geval weer dat Tappenhuizen. En ik denk ook van dat de bestaande overeenkomsten en de Bodemdalingscommissie die binnen, daar zitten nog geen 0 meer gezien. Maar voor de naaien zal dat zeker heel. Dank u wel. dan gaan we verder. Nou, een tweede vraag, ja. Tweede vraag, voorzitter, dank u wel. De Transitiecommissie Sociaal Domein, TSD, die had een het oordeel doen over de voortgang van de decentralisatie naar de gemeenten en het binnenlands bestuur. Er bestaan grote zorgen over de ontjouwings in de jeugdzorg, benamelijk met van privacy, te meer budget, bureaucratie enzovoort hinnen. Nou goed, we hebben een wethouder sociale zaken, hield het ook voor uw gemeente en de DFK-gemeente. En ken de wethouder een schriftelijk oorzucht Jan van de Stof van Zaken en de kniepunten bij de transitie van de DFK-gemeente over het hele sociaal domein. Dat is nu wel een punt van belang. En ik snap dat jou dat mondeling nou net Jan kennen, maar misschien dat schriftelijk naar de hele rier kent. Wethouder Braaksma. Ja, dank u wel, voorzitter. Nou, het eerste gedeelte dat is van wethouder mevrouw de Graaf. De tweede helft weer van mij, wees zo zwaar dat het hier met elkaar komt. En jou dat even terug geworden, wethouder? Ja. De Graaf, ja. Volgens mij door de griffier dat sowieso. Ja, best graag. En vervolgens is het rondje niemand meer. Mevrouw Slijver. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik twijfel even dat nu weer van wat zeggen hoor. Vorig jaar toen Johan en ik hier zitten, toen gingen we beide deze t-shirts hoor. Om aandacht te vragen voor de Coming Out Day. Die het elke jaar en ik dit hier op 11 oktober plakvindt. Na een weekentiertje. Wij hadden toen vragen dat de vlaghuizen worden goed, dat is vorig jaar net het geval. En er is dus toen tas zijn dat het dit hier wel plakvinden zou. Dus vraag is even eerder inmiddels een vlag ongeskaft en is ook het doel om die vlag voor na een weekentiertje te hijsen hier op het gemeentehuis. Nou, dan gaan we naar mevrouw Walers. Ja, die heeft het over de regenboogvlag. Nou, toevallig hadden we mevrouw de Graaf en ik het daar vanochtend over. Ik moet u eerlijk zeggen dat het volgende week weer aan de orde is voor mij even ontgaan hoor. Maar, en toen zei ik van, oh dat vind ik een goed idee, want haar idee was van nu moet hij toch ook maar eens opgehangen worden en aangeschaft worden. Dus, maar dan moeten we denk ik wel even heel snel actie ondernemen. Het is volgende week. Na je weekentiertje. En er ben bij de Dokman Vlaggencentrale nog wel vlaggen te keer. Dus Oké. ik ken jou, wat het maakt maar een beetje nou wel afhalen. Oké, wij gaan er even achterom. Nou, dan is dat duidelijk. De heer Lammering gaat de hoorn omheen. Ja, voorzitter, als deel sociaal hebben we daar wel meer aandacht voor gevraagd. Voor een plan van aanpak voor verwarde mensen. Er zijn nu meer middelen vanuit het Rijk voor. En onze vraag is eigenlijk wat de stand van zaken daaromtrent is. Als je kijkt even naar het college, mevrouw Walers. Ja, nou, het is nog steeds een probleem. U heeft waarschijnlijk ook wel, het was zeer onlangs nog in de Leeuwarden Courant, dat burgemeester van het district Friesland zich daar nog ook over heeft uitgelaten. Kijk, afdoende oplossingen zijn er niet. Verwarde personen, als die gesignaleerd worden, die blijven echt niet op straat rond te lopen. Dus in zoverre is het geregeld.
En dan is het afhankelijk van, want ook wat de burgemeester Kronen al zei, het is zeer onwenselijk dat ze bij de politie in de cel terechtkomen. Politie is vaak wel degene die in eerste instantie dan opereert. En mensen, als zij op straat lopen en er is niemand die zich verder op dat moment even om hen bekommert, die daarop op acteert, of op basis van telefoontjes of anderszins signalen. Maar van daaruit wordt er gekeken wat er dan met de desbetreffende zo moet gebeuren. Nou, regelmatig is dat ook een gang naar de crisisdienst van de GGZ. Maar mensen kunnen daar vaak ook om hele terechte reden niet blijven. En uiteindelijk gaan ze dan ook vaak weer terug naar huis. Er wordt nog even gekeken. Is er sprake van familieleden? Er wordt ook nog wel gekeken van, is deze persoon bekend bijvoorbeeld of bij het sociaal team in de gemeente? Een aantal van die personen kennen wij ook goed, omdat we die ook regelmatig wel in de rapporten tegenkomen. Maar er is niet, en ik weet ook niet of er ooit echt één afdoende oplossing komt voor dit probleem. Maar er wordt wel over nagedacht, ook over een soort van, want dat is het grootste probleem, dat er niet echt een voorziening is voor deze mensen. Omdat als er sprake zou moeten zijn en reden voor opname, dan moet het op vrijwillige basis. Tenzij die persoon een gevaar is voor zichzelf of die omgeving. En dat zijn de uitzonderingen. En daartussen zit een heleboel van mensen die om wat voor reden dan ook tijdelijk, dan wel met enige regelmaat, verward zijn. En als het ook in combinatie is bijvoorbeeld ook met niet echt een sociaal netwerk waar ze in zitten, dan kan het vaker gebeuren dat mensen die op straat belanden. Dus het probleem is niet opgelost. Er is wel veel aandacht voor. Er is wel een zoektocht naar een voorziening die in kan springen op dat gat. Wat we nu eigenlijk ook ervaren. Maar we zijn er nog niet. Maar mensen blijven niet op straat lopen. De politie gaat wel degelijk die mensen ook inderdaad van straat halen als er signalen binnenkomen. Maar vaak is het daarna ook weer naar huis terug. Dank u wel, voorzitter. Even ter afsluiting, want we hebben daar bij wethouder De Graaf ook even naar gevraagd over wachtlijsten en bezuinigingen bij het GGZ. Nou, ons idee is een deel van die problematiek de bezuinigingen bij het GGZ. En dat mensen daar niet meer naar terug kunnen. En dan ben ik blij om te horen, als ik het goed begrepen heb, dat er gezocht wordt naar een soort alternatief. Waar mensen die in nood zijn, want het betekent natuurlijk over hele trieste situaties, mogelijk terecht kunnen. Dus als daar in de toekomst nog wat van mogen horen, heel erg graag. Dank u wel. Voorzitter, dan zal ik dat ook melden. Dan hebben we daarmee het rondje gewoon. En dan zijn we nu bij het volgende punt, dat is presentaties. En daar staat dus presentatie over de greft. 15 minuten. Ik neem aan dat ambtenaren zeggen daar, maar het is een presentatie van de gemeente, dus het is zal ik weet ik waar dat het van uit de gemeente waar dat ik ondervlucht dat ik ben een kwartier door. En ik denk dat wethouder van Ploeden een kleine inleiding horen, Bolgraad denk ik. Of, ja, in tijd kan een boel even klein maken worden, voorzitter, dank u wel. Het gaat om dakken worden gegraafd, maar voor de mensen die denken van ja, je kan op een hele prutte plakken worden gegraafd. Het gaat vooral om het Hudraverspark en de werf. En bij de gemeentewerf zit, bij de Broonwerk zit, maar daar zit ik de Jumbo bij. En we zien het coalitieakkoord al zijn van daar moet maar de Hudraven wat baren. Zit ik in het collegeprogramma. En we hebben zijn voor we daardoor maar we gewoon een goede visie hebben. We moeten informatie ophellen, weten wat de mensen ervan vinden, welke kant op uit moeten. En nou, dat is Bart. Het bureau voor u goed aan de slag geweest. Die zal haar aannemen, presenteren en voorstellen. En dan zien wij van welke mogelijkheden nog er binnen. De Riet zal kiezen moeten, dus zal ik op beeld zetten worden moeten. En dat is eigenlijk hoe het erin leidt, voorzitter. Dus het is misschien heel nieuwsgierig om nou even naar de presentatie te zien. Misschien de Douwe Keekstra, dat is de projectleider van dit project en wat ze kan. En dan maar wel los, want een kwartier is kwart. Dank u wel. Misschien dat krijgt even langer door het, maar al goed, want het is een heel belangrijk stuk, voorzitter. Je vrij je direct al clementie. Ik zweef naar de vier. Hoe lang hebben we tijd te discussiëren daarna? 4 minuten daarna? Of ik? Ja, nee, het ging van de voorzitter uit. Die staat 4 minuten.
Oké. Goedenavond allemaal. Mijn naam is Paul van Bussel van de Unie Architect. Ik ben hier samen met Peter Michiel Schaap van Complot. Samen met een collega van ons, David Inde van Estheticon, hebben wij voor de gemeente Dokkum deze visie mogen maken de afgelopen tijd. Het was een interessante opgave en we hebben veel te vertellen in 15 minuten. Hè. Het is al aangekondigd, misschien iets langer, maar ik ga er snel doorheen. Dus er komt ook een soort stortvloed aan beelden. Voorzitter, het maakt wel goed. Dus ik zie wel even naar de rietsleden, naar de Loekje Steekje en dan denk ik van even rustig. Dus, dus doch het goed, het maakt goed doorkomen. Dank u wel. Oké, dankjewel. Voorzitter, het is allemaal lekker, het is allemaal heel gemoedelijk en zo. Alleen we hebben in het presidium afspraken daarover gemaakt. En als het goed is dat ook met u gecommuniceerd, ga ik vanuit. Ja, en dan moeten we daar ook rekening mee houden. Ja. Oké, dank u wel. Ik probeer het binnen de tijd te doen. Hoor. Wat we hier presenteren is een visie in Dokkum Oude Greft voor de gemeentewerfzone en voor Hardravendspark. Het is een visie hoe dus de beide gebieden de komende jaren zich zouden kunnen ontwikkelen tot 2 gebieden die een waardevolle bijdrage en aanvulling kunnen geven op de historische binnenstad en een Dokkum in zijn algemeen. We hebben een proces doorlopen en dat is gedaan met veel betrokken partijen, zoals de gemeente zelf, de provincie, maar ook verschillende stakeholders, bewoners en andere belangen. Met elkaar zijn we gekomen tot deze visie. Daarvoor hebben we een aantal stappen doornomen. We zijn begonnen met een blog op te zetten waarmee we alle plannen kunnen communiceren waarop iedereen kan reageren. We hebben kennis opgehaald door te verdiepen in de huidige actuele plannen en randvoorwaarden. Tegelijkertijd hebben wij zogenaamde wafeldagen gehouden. We zijn met een kraam Dokkum in geweest en iedereen kon gratis wafels krijgen in ruil voor een verhaal over wat de kwaliteiten en de mindere punten zijn van Dokkum. Heeft voor ons allemaal informatie opgeleverd. We hebben een analyse gehouden, een bredere analyse met informatie die we hadden en met stakeholders hebben wij een zogenaamd gesprek gehad met de benen op tafel. Dat heeft geleid ook weer tot een aantal documenten als de locatiebezoek, ruimtelijke analyse en de historie. Met die gegevens zijn we aan het schetsen gegaan. Die schetsen zijn een input geweest voor de schetsdagen. We hebben een avond met stakeholders en belanghebbenden een hele interessante avond gehouden. En die avond die heeft eigenlijk geleid tot heel veel mooie schetsen en inzichten. En daarmee hebben we uiteindelijk dus de visie gemaakt. Zoals je ziet, we zijn van stap -5 naar stap 0 gegaan, want wij zijn van mening dat ons doel moet niet zijn een mooi boekje of een mooie presentatie, maar een stap om te beginnen. Dus vanaf stap 0 hebben we uiteindelijk ook een voorstel gedaan voor stap 1 en dat is hoe die ontwikkeling in gang gezet zou kunnen worden. Ik begin eerst met de visie over Hardravendspark en daarna over de gemeentewerfzone. Hardravendspark, dat ligt direct gelegen aan de historische binnenstad, omgeven aan 3 zijden door het water en aan de oostzijde door het Schapendijkje. Hardravendspark wordt voornamelijk gebruikt voor het verenigingsleven, voor de camping, voor de ijsherberg en voor parkeren. Je kunt van het Hardravendspark eigenlijk heel veel zeggen, maar een park zou je het eigenlijk op dit moment niet echt kunnen noemen. Dus als je ziet wat er is, er zijn heel veel activiteiten, maar allemaal staan ze een beetje met de ruggen naar elkaar toe. En zijn ze allemaal afgescheiden door hekken. We hebben het zelf wel eens gekscherend het Hekdravenspark genoemd. Die hekken daagt uit, er zit wat groen in, wat verrommeling in. En uiteindelijk wordt het park gebruikt door de mensen die er komen om te sporten. Je kunt er doorheen fietsen als je een doel hebt, maar waar je doorheen fietst is eigenlijk ook een soort fietsensnelweg. En je komt er eigenlijk om je hond uit te laten. Dus dat is een beetje de kwaliteit van het Hardravendspark op dit moment. Terwijl eigenlijk het park ook heel veel kansen biedt. Het heeft hele mooie historische elementen. Het Schapendijkje is natuurlijk heel erg karakteriserend. Aan 3 zijden omgeven door het water met zicht op het bolwerk. Dat is natuurlijk prachtig met mooi groen. Er is natuurlijk wat historische elementen zoals het oude sluisje, het bankje, maar natuurlijk ook de ijsherberg zelf. En wat ook belangrijk is, er is een heel mooi verenigingsleven wat een heel mooi gebruik heeft aan het park en het park ook heel erg karakteriseert. Met al deze kennis hebben wij een visie gemaakt. Die visie hebben we samengevat in een hele zo'n eenvoudig mogelijke kaart.
Weer het plan van het Hardrauwerspark, de tekening. De visie bestaat uit een aantal lagen. Te beginnen met de waterkant. Ons voorstel is om die waterkant, is natuurlijk prachtig, maar om die kwaliteit, die ruimtelijke kwaliteit met het groen veel beter te maken en op te plussen. Tegenover de waterkant zetten wij, op het oosten hebben we natuurlijk het Schapendijkje. Prachtig karakter heeft het Schapendijkje. Zou eigenlijk veel meer een onderdeel moeten worden van het park in plaats van een beëindiging van het park. In het midden, tegenover de waterkant, zetten we dan een groene rand. Dus een soort mooie parkallee die het hele park wat structureert en ook ruimte biedt aan allerlei kleine activiteiten in het park. Dit alles wordt dan verbonden met de volgende laag. Dat is een laag met een padenstructuur. Een padenstructuur die eigenlijk het park weer doorwaadbaar maakt, waardoor je verschillende rondjes door het park kunt lopen. Waardoor je niet alleen maar langs de waterkant, maar ook even door kunt steken naar de parkallee en door het groene parkhart. Want de volgende laag is eigenlijk, dat zijn er twee, dat zijn verschillende velden in de rand. Hè. Die velden kunnen allemaal hun eigen kwaliteit en hun eigen dynamiek krijgen. Maar die velden kunnen ontwikkeld worden, maar die hebben allemaal voorkanten. Ze hebben een voorkant aan de waterkant, ze hebben een voorkant aan het parkallee en ze hebben voorkanten aan de paden. En in het midden ligt dan het parkhart, een soort groot mooi open veld wat gebruikt kan worden voor sport, voor evenementen, maar misschien ook voor rust en groen. Dat is de basis. Met deze basis hebben wij een aantal mogelijke scenario's getekend om uit te vinden hoe sterk is het, wat kan er allemaal. Wat ik nu laat zien zijn 3 scenario's, het zijn mogelijke ontwikkelingen. En wat je er eigenlijk van kunt zeggen is dat geen van die ontwikkelingen op die manier 1 op 1 door zal gaan. Misschien is er wel een 4e of een combinatie van die 3. Maar het laat even zien wat de mogelijkheden zijn. Het eerste scenario, dat hebben we genoemd, dat is eigenlijk gewoon het sportpark. Dat gaat uit heel erg van de bestaande aanwezige programma. Dus het sportleven, het sportverenigingsleven zou behouden kunnen blijven in dit scenario. Iedereen blijft ongeveer op zijn eigen plek, maar moet zich wel een beetje herschikken en een beetje herordenen. Dusdanig dat alle voorzieningen, de achterkanten die ze hebben, worden weer voorkanten. En de uitstraling, ze moeten allemaal een soort onderdeel gaan worden van het park. En daartussendoor loopt dan de allee, die dan structureert en ook een mooie entree vormt aan het park. En bijvoorbeeld ook het park vergroot middels het zorgcentrum en de bibliotheek. Dit zijn wat beelden die erbij zouden kunnen passen. Hè. Het verenigingsleven. Wellicht dat het verenigingsleven wat meer open in het landschap zit. Het huidige parkeren zou wellicht wat meer parkachtig kunnen zijn, wat meer opgenomen worden in het groen. De camping zou opgeplust worden, waardoor de camping ook wat meer gebruik kan maken van de ruimtelijke kwaliteiten. En wellicht, dat heb ik nog niet aangeduid, wellicht is er ook een plek op de hoek voor een klein stadsstrandje. Het volgende scenario is geheel anders. Die is gebaseerd op het feit van stel, al het sport, het verenigingsleven wordt uitgeplaatst en krijgt een plek elders in Dokkum. Daarmee zou je dus een parkontwikkeling kunnen krijgen die wat meer traditioneel is. Wat meer gericht op groen, op rust, op echt het traditionele park. Een soort, het groene long zou dat kunnen zijn van Dokkum. Het veld wordt veel meer leeg, rust. Daar kunnen wel allerlei sportactiviteiten plaatsvinden, maar die zijn wat meer ondergeschikt aan de groene kwaliteit. Hele mooie padenstructuur, wat mooi door het park heen loopt. Ook hier is wel ruimte voor een camping wat opgeplust zou kunnen worden. Ook hier zou dat kunnen worden met een soort aanlegstijgers aan het water. En hier is wellicht wat meer ruimte voor een stadstrand. Dit zijn dan de beelden die daar wat meer bij passen. Veel open park en veel flexibel. Misschien ook soms wat extremer. Hè? Dus rust en ruimte in het centrum van het park. Hier kun je zien bijvoorbeeld hoe mooi hoe zou je kunnen, hoe dus eigenlijk rondom het centrale stadshart, wat parkhart, wat een leger veld is, de alleeën met dichte begroeiing. Ruimte voor evenementen. Soms verandert het park toch voor tijdelijke sportevenementen. En ook een vrije tijdsruimte voor sport en beweging, maar ook voor rust of lekker aan het waterkant liggen. Derde scenario is misschien een combinatie, dynamisch Hardraverspark, waarbij
ook sport, het verenigingsleven erin plaats kan vinden. Maar hier kiezen we ervoor om alle functies een soort optimale locatie te gaan hebben. Dus gebaseerd op een optimale kwaliteit, waardoor in het veld hier wel bijvoorbeeld een voetbalveld kan liggen met tennisvelden. Misschien biedt het ook ruimte voor nieuwe activiteiten, zoals bijvoorbeeld een ijsbaan die multifunctioneel gebruikt kan worden in de zomer voor skileren of voor andere beoefeningen. Het ijsbergherberg die opgeplust kan worden tot wellness en bijvoorbeeld een hotel. En ook een camping die ook een soort vorm van short stay zou kunnen hebben. Hier is ook een model waarbij ook gekeken wordt naar het sluisje wat een openbare functie kan hebben. En mogelijkerwijs ook bewoning, waardoor dus vanuit het oosten het wonen wat meer onderdeel kan gaan worden van het park. Dit zijn de beelden die erbij passen. En hier weer het open veld met de parkallee. Dit is een voorbeeld van de parkallee met iets meer verblijfskwaliteit. Een mooi stadstrand en een open park waar allerlei sportvoorzieningen heel open en opgelost zijn. Terug zijn dat even de lagen. Hè? Dus omgekeerd een centraal hart. De velden eromheen. De paden die alles met elkaar verbindt. De parkallee die alles structureert. Het schapendijkje als een kwalitatief mooi ruimtelijk element. De waterkanten als een mooie kwaliteit. En alles gebaseerd op een soort structuurdagen die gebaseerd is op de historie en de ruimtelijke kwaliteiten die er nu aanwezig zijn. Dat leidt tot deze visie waarbij het een soort speelveld is, waar eigenlijk een spel gespeeld kan worden die wij eigenlijk nu nog niet kennen. We hebben er wat lijnen uitgezet, wat regels, maar hoe zich gaat ontwikkelen, dat is wat de komende toekomst moet bewijzen. Waar het wel mee zal beginnen is dus dat de eerste stap zal zijn dat je toch delen van de basisstructuur gaat aanleggen, waardoor de kwaliteiten ervaarbaar en zichtbaar gaan worden van het park. Dan ga ik in de sneltreinvaart door naar de gemeentewerfzone, de andere kant, aan het noorden gelegen. Een prachtige ligging, direct tegen de historische binnenstad aan. Wat hier geldt, het gebied, het is gemeentewerf en omgeving. Het strekt zich uit van de gemeentewerf zelf, die in de toekomst naar verwachting vrijkomt vanwege de herindeling, tot aan de Jumbo en het locatie Jumbo en Panwork. Wij noemen dat altijd de Jupa-locatie. Wat vanwege dus de centrale as de nieuwe entree kan gaan worden, of eigenlijk wordt van Dokkum. En als je kijkt naar wat het nu is het ten dele verstopt. Hè? In het midden zit een prachtige historisch sluisje, een monument. Dat is niet ervaarbaar. Het terrein zelf is niet toegankelijk. En de Jupa-locatie zeg maar, is toch wat rommelig, onoverzichtelijk, wat overheerst door auto's. Eigenlijk is het meer een achterkant, terwijl het weer een voorkant zou moeten worden. Ook hier zijn er heel veel aanwezige kwaliteiten. Natuurlijk gewoon de gracht, het bolwerk en de sluis. Op het gemeentewerf zitten een aantal best wel charmante historische gebouwtjes, geen monumenten. Prachtige locatie natuurlijk, langs aan het bolwerk en bij het open Friese landschap. En mogelijk ook vanuit de historie gezien de kans om een soort nieuw entreeplein te gaan komen. Een soort plein waar je even stopt voordat je het centrum binnengaat. Ook hier weer een visie met een aantal lagen. De eerste laag is dat we de waterkant deels toegankelijk en ervaarbaar maken. Aan de overzijde zit de rondweg die opgesplitst is in een snelweg en een langzame route. Met name die langzame routes die opgewaardeerd kunnen worden, waardoor je ook voorkanten kunt krijgen aan het terrein. Dan natuurlijk, zoals gezegd, de entree. Grote kans voor de toekomst om hier mooie kwaliteit neer te leggen. Ook hier weer verschillende velden met hun eigen ontwikkelingen. Deze zijn gebaseerd op de huidige eigendomsgrenzen, zodat iedereen zijn eigen tempo, zijn eigen momenten, velden kunnen ontwikkelen, maar hoeven helemaal niet. En daartussenheen gekoppeld verbindingen, in dit geval fysieke verbindingen, maar ook gewoon zichtlijnen. En een soort zichtlijnen waardoor een soort transparantie in het gebied kan ontstaan, als een soort referentie naar het schootsveld. Hè. Dus vroeger moest het allemaal leeg blijven, omdat je de vijand kon zien aankomen en dan moest je die kunnen zien en onder vuur kunnen nemen. Ook hier weer een aantal indicatieve scenario's. De eerste is eigenlijk heel erg down to earth, zo van wij beginnen klein. Dus
We beginnen gewoon met het openstellen van de gemeentewerfzone als het vrijkomt. En toegankelijk maken, zichtlijnen maken. En kijken in hoeverre daar eerst een tijdelijke ontwikkeling mogelijk is. Om daarmee het gebied zich te laten ontdekken en de kansen, de kwaliteiten te laten zien. En verder kijken we naar de entree van Dokkum, waarbij we uitgaande van het bestaande, het panwerk opknappen, dan wel herbouwen. Kijken hoe we om kunnen gaan met de locatie van de Jumbo, dat toch een soort, wellicht een kleine vergroting en een soort opwaardering ruimtelijk, maar dusdanig dat er een wat rustiger plein ontstaat als entree. Dit zijn wat beelden die je erbij zou kunnen bedenken. Hè? Dus een entreeplein wat ruimte is voor alleen maar auto's. Bebouwingen in maat en schaal die passen bij het bestaande, combinatie van oud en nieuw. Toegankelijk maken van de kade en het opwaarderen van de openbare ruimte. Het volgende scenario is precies andersom. Is eigenlijk het maximaliseren van het volume. Dus van het te bouwen, te realiseren, het mogelijk te realiseren programma. Dus eigenlijk is het veel meer opschonen. De velden worden op hun eigen tempo ontwikkeld en biedt ruimte aan aanvullend programma van wonen, gecombineerd met werken, maar ook aanvullend programma van wonen voor ouderen of voor jongere gezinnen. Dus woonprogramma wat er nu zich niet bevindt en wat aanvullend is op het centrum. Kijken in hoeverre en wanneer dan ook er een soort termijn is waardoor het sluisje weer openbaar, ervaarbaar, toegankelijk en misschien zelfs een horeca. Van oorsprong heeft daar ook een horecavoorziening gezeten. En hoe je kunt kijken naar de entree van Dokkum, waarbij je daar een groter volume neerzet als een soort massa, als zijn een entree waar ook wonen, winkels en ook het parkeren in opgelost kan worden. Dit is een heel ambitieus programma qua volume. Daar passen dit soort beelden bij. Hè. Als het parkeren is, parkeren in het groen. Een openbaar plein voor onder andere de auto's, met een soort shared space mogelijkheid. Prachtige plekken aan het water en bebouwingen die wat hoger zijn, maar die ook ruimte laat voor hofjes en voor groen. En waar ook bedrijven in opgenomen kan worden. Het laatste scenario is een soort combinatie. Dat is meer een soort innovatieve scenario waarbij we de kansen maken en de kansen proberen te zien, zeg maar. Het gemeentewerfzone gaat een soort vanuit het tijdelijk proberen daar een soort permanente ontwikkeling van te maken met uiteindelijk een verdichting met nieuwbouw. En waarbij we dus met name bij de entree gaan zeggen van je gaat er 2 mooie volumes neerzetten, maar op een dusdanige manier dat er een soort mooi plein overblijft met zicht. Mogelijkerwijs dat de Jumbo wellicht uitgehuisd gaat worden, misschien wel naar de overkant. Maar waardoor hier 2 mooie hoogwaardige volumes ontstaan met vooral aandacht voor de openbare ruimte. Dit zijn dan de beelden die je bij zou kunnen bedenken. Hè? Dus wel wat stedelijke volumes, maar toch heel erg passend bij de maat en de schaal van Dokkum. Hoogwaardige openbare ruimte en gecombineerd met wat kleinschalige bebouwing. Nou, even weer samenvattend de visie. De verbindingen en de transparantie in het gebied. De velden met hun eigen dynamiek en ontwikkeling. Een entree voor de stad. De rondweg die meer kwaliteit krijgt en dat iedereen een voorkant krijgt aan de rondweg. De waterkant als kwaliteit openbaar toegankelijk. En ook hier belangrijk de structuur dragen met zijn historische elementen en zijn ruimtelijke kwaliteiten als vertrekpunt. Belangrijk hierbij is, als je hiermee zou beginnen, eigenlijk is dit ook weer een soort speelveld, waarvan de vraag is in de toekomst van waar gaat het heen en welke ontwikkelingen hebben de meeste kansen. Maar hier zou je eigenlijk je kunnen richten op het toegankelijk maken van de gemeentewerfzone met de tijdelijke ontwikkelingen. En ik denk dat de gemeente de kans moet aangrijpen om deze unieke kans van deze kwaliteit van de entree moet nemen en daar een maximale ontwikkeling voor kan realiseren. Tot slot, even nog heel snel. We hebben, dit was stap 0 en bij stap 1 zeggen van het is eigenlijk een heel moeilijk proces.
Dat moet de gemeente niet doen, dat moeten de initiatiefnemers, de stakeholders niet doen, maar dat moet je met elkaar doen. Dus wij stellen voor dat je een soort intermediair hebt, waardoor als iemand een plan heeft, niet zegt van dit is mijn plan en dit wil ik, maar dat het plan inkomt bij het intermediair en dat je dat met elkaar bespreekt van god, wat is de meerwaarde, hoe kun je het met elkaar doen, zijn er meerdere die het plan beter kunnen maken en op het moment dat het plan een goede status heeft, dat je het dan verder brengt richting de realisatie naar de gemeente. Tot zover. Misschien heel kort, voorzitter. Het besluitvormingstraject over dit visieproces en de stand van zaken van de hoofdlijnen document zal november via het college gaan en dan waarschijnlijk in december in de riet. En dan wil ik over het proces, want je wilt het voornamelijk voorstellen die van het vervolgproces, daar ik onderdeel van de besluitvorming, voorlijn onder het college en vervolgens onder de riet. En ondacht zal daarbij ook wezen voor de tijdelijke vraagstukken, want onder andere VV Dorkom, maar ik hoor partijen hebben wel vragen van hoe komt het, wat je op lange termijn zaken realiseren wil, bijvoorbeeld zo'n hoofdstructuur, wat kinderen dan op de korte termijn, dus dat vraagstuk zullen we daarin beloeken. Nou, de wethouder zit op het klokje, ze gaan een paar minuten smokkelen, maar het is er keurig een helder deel zet, het is echt verhipt en nieuwsgierig. Heer Keekstra die mag het ook al een paar opmerken, die doet bij Scott een kwartboeg met eventuele vragen aan. Ik kan me voorstellen dat het wel vragen oproept en we krijgen ook op een of andere manier vers bij mij maar onderreiken. Maar waar de heer van de radio wil we graag beginnen. Nou, dank u voorzitter. Ja, mijn naam begint ook met een A, hè, dus wat dat betreft mag het gewoon wel elke keer. Was vroeger toen ik op school was ik ook altijd het eerst aan de beurt, maar dat is in de raad toch niet helemaal. Nee, dat is ook. Nee, maar als het jou valt, heer van de radio, Dank u wel, voorzitter. Ik heb eigenlijk twee verhelderende de vragen. De eerste gaat over het Hadraverspark. U legt uit over die basisstructuur. En de eerste optie daarbij was om het allemaal zo te laten zoals het nu ligt, hè, met dat kleine strandje in het hoekje. Zouden we dat morgen kunnen realiseren, technisch gezien? Hè, dat is vraag 1. Als we daar, kunnen we die ring er nu al inleggen? Dat is zeg maar even de vraag. En over het Jumbo-terrein, of in ieder geval waar de Jumbo en de parkeergarage staat, had u het over bebouwing, over het ambitieuze plan. Hoe hoog vindt u dat passen? Hoe hoog zou die bebouwing moeten zijn? Moet dat 6, 7, 8 lagen zijn? Moet een mooi pompeus gebouw, zo mensen gelijk op afrijden? Of zegt u van nou, doe het maar een beetje normaal in Dokkum, kan het wel wat lager. Wat is uw mening daarover? Dank u wel, voorzitter. Maar ze hebben maar een eerste direktbaanbudget. Voorzitter, tenminste de wethouder dat ik goed vind. De vraag over de... Ja, we uiteindelijk officieel hebben we oorspronkelijk de politieke vragen wel even via de wethouder, maar dit zijn bijvoorbeeld meer technische vragen. Ja, uiteindelijk als je de hoofdstructuur realiseren wil en de verenigingen, daar hebben we in 12 juli hebben we net uitgebreid bij stilstaan, hebben we dus boodschap mee van jongens, prachtige visie, ging je zo gauw mogelijk naar de zimmer mee onderslag, maar probeer je ook hier yield voor te vinden om de investeringen die je mij moeite bent, om die ook te bekostigen, vooral publieke investeringen. Naast zullen uiteraard ook wel private investeringen plakvinden kennen, maar op zichzelf zijn de verenigingen, wij zijn wel enthousiast. Natuurlijk met een heel traject nog teruggeroen worden, omdat al die fjellen nog invuld worden. Maar daar is een discussie tussen. Plakvinden maar de secret sketch als vervolgtraject. Maar in de basis zijn men weer de stakeholders ben wel enthousiast over het concept. Alleen het vreegt een investering. En dus het is met name een investeringsvraag. Voorzitter, en de orde... Nou, mag ik even, want ik had nog even... Want dat begrijp ik, dat er geld bij moet. Alleen het gaat erom van... Er zijn een aantal scenario's, er zijn 5 scenario's neergelegd, waarvan we de basis hebben en een hele ambitieuze, zeg maar, van 1 tot 5. Het gaat er mij om, stel nou dat iedereen zegt, luister, we vinden het mooi liggen zo, maar we willen wel die bomen. Kan dat gewoon neergelegd of moet daar heel veel voor worden gedaan? Even los van het geld, gewoon even... Nou, het is wel, ja, het zit net helemaal los, maar de hoofdstructuur onlezen is... voor zover mij bekend, en bij Matta dat ik nog, maar hier in Bieren werken nog verder terugzien. Dus ik ben ik wat voorzichtig in mijn bewoordingen, maar is op zichzelf hoe het aantal is, een technisch jongen. Alleen dat is dus eerste indruk om het zo maar te zeggen. Alleen het is wel, is dat een van een sober scenario,
dan is het toch wel dat er wel met zo'n hoofdstructuur nog wel een behoorlijke investering gemoeid is. De tweede vraag die ik jou stel, wie van, is er een visie al nijtocht over binnen een scenario, want we heel doordrukkelijk zijn van de scenario's die ik hier op tafel lezen binnen heel indicatief en die binnen, zal ik net geen onderdeel worden van een besluitvormingstraject om college en riet. Tuurlijk kunnen er altijd keuzes maken worden, tenzij het college en of riet zegt van we willen zelf keuzes maken, maar in principe zeggen wij horen het iepen voor het vervolgproces en geven we in het vervolgproces maar bepaalde kaders vanuit die structuur verder met de stakeholders als mogelijk voorzet richting college en riet. Maar hoe de invulling van bijvoorbeeld een woonscenario voor de noordelijke stadsgrachten, dat is breder dan alleen de gemeentewerf, zeggen wij van, wij in de visie net zijn van al uitspraken die een oer hichtes van bebouwing, dat leidt volledig iepen voor het vervolgproces. Voorzitter, de heer Keegstra is natuurlijk ook, kan ook wel alles politiek correct uitleggen, maar dat was niet geheel mijn vraag. Het is een compliment hoor, laat ik het erop stellen. Maar het gaat mij gewoon om, ik wil graag van de stadsontwikkelaar horen, als we nou stel dat, hypothetisch, want we gaan er niet over besluiten, maar dat we voor het meest dynamisch of uitgebreide scenario gaan. En we plaatsen daar een gebouw neer. Wat is een nieuwe visie? Hoe hoog zou zo'n gebouw moeten zijn? Dus dan moet ik geen politiek antwoord geven. Maar nee, doet u maar gewoon. Maar kijk. Oh. Ik denk dat de wethouder even maakt, ja. Ik neem even een voorbeeld voor de visie die we horen hebben bij de andere kant van de stad. En dan weten we al je de houtkolk, we weten wat er aan vastzitten gaat en we weten hoe we de kaan binnen. Dan komt ik een stedenbouwkundig plan onder de grondslag en dan moet je zien van wat voor vraagstuk kun je daar oplossen en daar komen op een gegeven moment hechtes uit. Je moet er dan ook maar mensen om de tafel, je moet ook even zien hoe zit het met de historische binnenstad, het moet net overheersend wijzen en dat soort dingen. Dus nu kunnen we dat net zeggen, dat is een proces van nadere invulling. En maar eerst nog maar eens even kiezen als je de bebouwing gaat willen, want dan kan ik een oorscenario wijzen. Maar dat is wat dat betreft denk ik moet passen bij de huidige kwaliteiten van de binnenstad. Voorzitter, ik staak mijn pogingen om hier een antwoord op te krijgen. Misschien straks in de pauze stel ik die vraag wel eventjes, want ik heb het idee dat er heel veel politieke lading op zit, terwijl het gewoon een vraag is. Omdat je, als je een stad binnenrijdt, we hebben wel vaker de discussie over wat is het aangezicht, moet het groot, moet het klein zijn. Maar ik heb het idee dat ik daar niet verder mee kom, dus ik staak. Misschien horen we van net heger als de wettertoer. Oké. Nou, dat is vast een begin. Dank u wel, voorzitter. Ja, wou je daar toelichting geven? Kijk, de entree tot Dokkum is belangrijk. Ik zeg van dat is een mooie kans voor de entree, maar uiteindelijk blijft het stadshart, of het centrum blijft het belangrijk. Hè? Dus het gaat om het zicht op het centrum en het is niet het idee dat hier nu een nieuw stukje komt waarvan je eerst denkt van ik heb eerst Dokkum nieuw en daarna kom ik pas bij Dokkum. Hè? Het voegt zich wel naar het geheel. Misschien nog even een antwoord op die eerste vraag, wat politieker. En dat heeft een maatje maar de ambitie die er hier had om bij de uitdragen wat van te maken. En dan moet je natuurlijk een keuzes maken ten opzichte van de huidige functies. En werd die hinnematten. Het college zal daar een voorzitter van doen en dan kan de riet er met inkopje. En daar ben ik uitspraken door die alleen maar in het collegeprogramma. Nou, daar moet ik even naar zien. En dat zal op een gegeven moment, daar moet je wel duidelijk in wijzen en dat mag net zweven. En dan moet ik een scenario hebben van hoe zit het de betalen en wat is de versering. En dan zie ik weer even om naar de houtkolk. En het hele proces wat daarom vooral gaan is. Dus dat wordt het ook wel even, maar je moet wel duidelijk wijzen en dit is de lijn. Ik kan me voorstellen dat bij deze geladen structuur van dit bureau, als je in je portefeuille krijgt of dat tascode krijgt, dan kan de heer Van der Aarde direct zelf zien sessie daar eens op losletten. Dan gaan we nog naar de heer Breusma. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, eigenlijk een tegentank voor het heldere verhaal. Het jouw mooi beeld van wat kan en wat mogelijk is. Als jullie stadswerfzone haast zeg maar, dan word je bot bij het zicht richting stadswerf. Maar als je van de stadwerf afsjurren, is dat nog net het meest mooie stukje bebouwde bolwerk. Hij hem door de kant kunt jongen. Dat is nieuwsgierig. Ja, dat hadden wij ook wel geconstateerd. Maar onze opdracht ging heel erg over deze zone. En misschien draait het zich om. Hè? Dus ik denk dat als de stadswerf zich goed ontwikkelt, dan biedt dat weer kansen voor de kwaliteiten van het bolwerk al daar. Dan gaan we naar deze kant, de heer Woudstra.
Dankjewel, voorzitter. Er waren verschillende scenario's. Hè. Dat is dus natuurlijk in een beginstadium, dat snap ik ook heel goed. Er moeten op een gegeven moment keuzes gemaakt worden. Ik ga ervan uit dat de gemeenteraad, de raad daar ook mee genomen wordt op een gegeven moment in die keuzes. Wat ik wel vind, het verhaal met de binnenstad en met bijvoorbeeld met de nieuwe plannen allemaal van die hoe heet dat? Niet het Hardhavers, nee, de andere kant, de werf. Op de markt bijvoorbeeld, daar moet ook heel wat aan gedaan worden. Er komen straks minder parkeerplaatsen. Is er over nagedacht? Kan dat daar? Dat soort dingen die toch spelen op dit moment hier bij ons in de gemeente. Zijn er mogelijkheden voor een brugje over de gracht? Dat soort dingen. Ja, het zijn maar kleine dingen en dat komt misschien allemaal nog. Maar... En wat ik ook van het scenario van het Hadderhouwerspark vind... Daar heb ik ook nog wel een vraag over. Het is allemaal heel verschillend, die 3 modellen. Wordt er vanuit gegaan dat die bijvoorbeeld zo'n tennisclub bijvoorbeeld, die kun je er niet zomaar weghalen. Ik zag net een foto, de tennisbaan in het midden maar even leggen. Maar ja, er is net 1 tennisbaan een beetje gerenoveerd tot €20.000. Dat is net gebeurd. Dus dat zijn natuurlijk dingen waar je wel rekening mee moet houden, denk ik. Dat was het wat mij betreft eerst. Om met het laatste te beginnen. Kijk, wat wij heel erg bepleiten is, hè, dus dat wij noemen het ook dat je een soort parkontwikkelclub moet oprichten en een stadsontwikkelclub, waardoor je dus juist alle initiatieven en wat er gebeurt van tevoren weet en met elkaar mee kunt nemen. Eigenlijk is het heel erg jammer dat er al geïnvesteerd is in de tennisbaan, want dat zou een kans geweest zijn om dat juist niet te doen en te verplaatsen. Soms is juist, hebben wij inmiddels geleerd, dat gewoon nieuwbouw op een andere plek soms wel op termijn veel efficiënter kan zijn dan de bestaande. Hè. Dus er zitten meerdere wegen. Dat zijn allemaal delen van onderzoeken. Daarom hebben we het ook zo breed gehouden, omdat je moet eerst een soort vertrekpunt maken, zo'n speelveld. En vanaf dat moment kun je die verdiepende onderzoeken doen en die keuzes gaan maken. Dat moet je met elkaar doen en het is een soort proces wat tijd nodig heeft. Ook voor dat parkeren. Dat is natuurlijk niet iets wat je even snel bedenkt. Hè. En als je het snel bedenkt is het lucky guess. Dus ook dat moet je met elkaar bespreken, meerdere scenario's. En dat is toch iets wat je met elkaar moet doen en moet kijken in hoeverre dat de een het ander kan versterken. En wat betreft de verbindingen heb ik helemaal vergeten te vertellen in een presentatie in de Haast. Ik weet niet of jullie die stippellijntjes hebben gezien. Wij stellen voor op verschillende plekken wel verbindingen te leggen, waardoor dus met name het Hadderhouwerspark, maar ook de gemeentewerfzone, een directe relatie krijgt met de binnenstad. En dat doen we middels pontjes natuurlijk vanwege de bevaarbaarheid en de respect voor het historische bolwerk. Misschien even een antwoord die dan net doen is op de heer Wouters. Dat is van, worden wij meenemen in die visie? Ja, je stelt hem vast. En dit is al het meeneemproces, maar uiteindelijk dan stelt er hier het vast. En die houdt ik het ambitieniveau hoor en ik op termijn welke middelen het even voor beschikbaar binnen. De heer Verber daar. Dank u wel, voorzitter. Ja, nieuwsgierig. Het is al saai worden. Wat wij nieuwsgierig naar binnen, dat is bottom-up, draagvlak. En in relatie tot de financiering, want het is een hele ambitieuze scenario's binnen erbij, maar ook wat soberder varianten. Ja, de Brunen maar dat wel loeken kennen, in dit geval de gemeente. Is er sprake van cofinanciering door stakeholders? Want zelfs het sobere scenario, dat vreegt nogal aardig wat investerings. Dus naar dat financiële plaatsje ben wij te financieren. Ik denk ook daarin bij de wethouder weer. Safir ben we nog net vanzelf, dank u wel voorzitter. Het is wel dat wij voor u denken. Wij hebben nog inderdaad wel wat ijzers in het vuur. En ik denk even aan het Zuid-Ier verhaal, maar alle mogelijkheden voor het waardfonds. Op dit moment wordt er een investeringskader voor het waardfonds maken. De steden zullen die vaststellen, zowel in Noord-Holland, Friesland als in Grens. Maar wij binnen er al een paar keer bij geweest en bezie ik nadrukkelijk om daar wel bij te wijzen zodat dit soort dingen
Dus net alleen nog bij de Waardkust Loon, maar ook dit soort dingen in de stad, zodat we nou bijvoorbeeld het ikkeldien gaan met de opwaardering van de binnenstad en het wetter en de ondersteunpunten en maar op alle dat er wel bij is. Dus daar ben we op die punten ben we wel aan de gang. En misschien met er meerdere mogelijkheden, maar deze hebben we nadrukkelijk in beeld. Dank u wel. Dank u wel, voorzitter. Nou, ik wil eerst vooral complimenten maken over eigenlijk alle voorstellen. Ik vind het prachtig. Wat mij triggert is inderdaad parkeerplaatsen. Het is al genoemd. En vooral de betaalde, want daar is onze partij altijd erg voor geweest. Maar hebt u ook enig idee om het probleem op te lossen van de binnenstad, om hoeveel parkeerplaatsen het minimaal of maximaal gaat? Hebt u daar enige cijfers over of zegt u van dat moet nog uitgewerkt worden? Ik heb gezien dat er wel autootjes staan, dat dat parkeerplaatsen worden. Maar het gaat mij erom van, is het een goede oplossing voor de binnenstad? Ook? Mag ik er wat van zeggen? Ja. Nou ja, het vraagstuk is eigenlijk een vervolgproces. Hè. Dat is een onderdeel van het vervolgproces. Waar het heel nadrukkelijk zijn voert, of bij het begin van deze visie, dit staat net los van andere processen in de binnenstad. De markt is daar natuurlijk op dit moment een hele belangrijke van. Dus daar voert in mei ook in het visieproces van hoor, rond te binnen de scenario's die je maakt van parkeerscenario's, dat er uitbreiding van parkeerplak vinden kan. Dus de precieze aantal, het is natuurlijk een wederkerig verhaal van op het moment dat er in de binnenstad mogelijk parkeerplakken verdwijnen, dan moet er mogelijk in een van deze beide zones en of elders in of rond de binnenstad toch weer naar meer compenserend parkeren. Maar daarom hebben we die visie wel zo flexibel opstellen dat we daar echt flexibel op inspelen kunnen. Maar over absolute aantal hebben we nog net geen concrete cijfers, want dat hangt natuurlijk echt van processen zoals op de markt en wat voor aantal opgaven komen daar rechtstreeks uit voort. En die in deze twee gebieden in een vervolgproces, stap 1, zoals ik al zei, landen moet. De wethouder. Ja, voorzitter, nog even. Ik bedoel, ik praat een beetje voor de portefeuille van mijn collega Pieter de Graaf dan. Maar binnenstad is natuurlijk heel iets anders als boetende binnenstad. Dat is ik vrij parkeren. Die moet wel combineren. Als je even zorgt, en dat zit ik in de scenario's vanuit het Kalkhuisplein, waar een enorme soort ruimte is, wat lang net altijd benut wordt, omdat het eigenlijk te veel van de binnenstad al leidt, zul je duidelijk in deze lage structuur van de hudra, waar we omkomen, dat je dat meer green en dichter naar de steden gaat, dat je misschien volle meer capaciteit krijgt die het benut worden kan. Nou, dat zijn de zaken waar het omkeert. Ik wil de ambtenaar en de wethouder vriendelijk bedanken. En we zien de voorstellen tegemoet. Mevrouw. Dank u wel, voorzitter. Ik had eigenlijk ook nog een vraag. Ik denk aan de wethouder. Ik wil u een compliment geven. Bedankt voor het heldere verhaal. Ook netjes binnen de tijd. Dus dat was heel mooi. Maar u, meneer, gaf aan te vroeg gemaakte investeringen. Dat kan je achteraf soms spijt van hebben of jammer vinden. En daar ben ik het wel mee eens. Maar hoe zit het dan met de bewegwijzering van de centrale as? We hebben het nu over het parkeren, of dat daar nou wel of niet uiteindelijk zou moeten komen of uitgebreid zou moeten worden. Maar de bewegwijzering vanaf de centrale as, dat is er ook allemaal al in werking gezet, dat de mensen daarheen geleid zouden worden. En is dat niet een te vroege investering? Dat denk ik net, voorzitter. En waarom net? Omdat op dit moment de gebruik maken we zelf van de parkeerplekken die er nou binnen. En als je de bewaarwijzering verhoor je dat bij bordjes, als het digitaal is, dan kan het digitaal. En dan denk ik van dat zijn de grootste investeringen. Maar als je bijvoorbeeld nou ergens een parkeerplek deel deze zo'n en dat moet over een jaar of 10 jaar is, dat is een heel ander verhaal. Daarom moet je nou investeringen doen die passen in het grote geheel. En dan moet ook riet aan hoe vieren we gaan. En uiteindelijk de tijd waarin je dat realiseert. En wat kijkt zijn is hoe dat tennisveld, dat is een private investering. En daar zul je, als je die ergens oors gaat willen, wat mogelijk kan, dan zul je er even de financiële plaats aan hangen. Dan gaan we naar de heer Van der Bent. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik zou ook mijn complimenten willen geven voor deze heldere uiteenzetting door de heren. Ik heb eigenlijk nog wel een vraag. Ten eerste even een reactie aan de ChristenUnie die het heeft over cofinanciering.
Ik zou daarbij willen zeggen, dat is meer een compliment aan de groep aan die zijde, dat hier natuurlijk ook veel kansen liggen om inkomen te genereren als stad. Maar mijn vraag is verbonden aan de harddraver. Ja, we hebben ook nog wel eens een bezoek gebracht aan een ondernemer die de camping onderhoudt op de harddraver. Ik vind eigenlijk in alle scenario's dat ik de uitlating van die persoon niet herken in de plannen. En dat hoeft ook niet meteen, maar mijn advies zou zijn van hou daar wel goed rekening mee dat wanneer zo'n plan wordt uitgewerkt, ja, zeg maar de hoofdstructuur op een gegeven moment niet beperkend wordt in initiatieven die onze stad ten goede zouden kunnen komen, die door ondernemers worden ondernomen. Dus dat is eigenlijk een advies wat ik zou meegeven. Dank u wel. De heer Venema. Oh. Dank u wel, voorzitter. We zijn even hastig, meneer Venema. We moeten eerst even een antwoord houden op de uitbreiding van de camping. Ik wil graag even daarop reageren, want dat heb ik wellicht niet goed uitgelegd in het plan. Maar door een allee te maken en de waterkant gecombineerd met de padenstructuur, bereik je dus dat, zoals nu is, zijn de paden langs het water allemaal openbaar. Door die combinatie te maken met de padenstructuur ontstaat de mogelijkheden ook om delen van de waterrand niet openbaar te maken of semi-openbaar. Waardoor dus voor ontwikkelingen die een soort directe ligging aan het water nodig hebben, gecombineerd met een aardachstijger, dan juist wel mogelijk worden. Dus we hebben wel degelijk daar rekening mee gehouden. Oké, dank voor het heldere antwoord. En dan misschien nog even één reactie ten aanzien van wat u eigenlijk al beantwoord hebt. Want mijn tweede vraag zou zijn van denkt u aan pontjes voor het oversteken wat ik zag bij de Stadswerf. Vind ik een prima idee. Dank u wel. Dan gaan we nu naar de heer Venema. De tweede keer, dank u wel, voorzitter. Er zijn hele grote plannen hier, de binnenstadsvisie en al die nou. Dit is in mijn eigen op nieuwe plan. En dan denk ik even in het DFK-verhaal, maar het is ik meld worden bij de andere gemeentes die het met u in de DFK zetten. Dat zeggen we naar de wethouder, maar dat is politiek. Dank u wel, voorzitter. Ja, het is zo dat wij inderdaad financieringen, de komende jaren heel vrijmaatje willen melden onder de collega's van de plan. Dat geldt bijvoorbeeld aan de Roenwaai Wonen, dat geldt voor de investeringen op een kallen, dat geldt bij u ook of we hier wat waan willen, een tweede fase studie en neem maar op. Dat doen we ook. Dat geldt bijvoorbeeld bij u ook voor het hele verhaal van Dokkinga, wat bij mij het IAP wil, dat doen we ook. Dit is verder voort. Dit zijn zaken die het aanstaan, denk ik, in de naaie gemeente spelen. Op korte termijn, denk ik, is hier geen financiering voor. We moeten eerst keuzes maken. Maar of we dat ergens bij ons kennen, dan doen we dat al. En we hebben het ook al zien de collega's zijn van ja, wat de komende 10 jaren in, laten we zeggen, de gemeente Dongerdeel aankomt. Dus dat is ook al gebeurd. Dan weer bij de heer De Vries. Ja, dank u wel, voorzitter. Een korte reactie. Ik dank voor de presentatie. Als je de verschillende scenario's zegt, ja, dan rennen ze nog wel uit in. En dan gaan ze soms ook behoorlijk vier. Ik sluit me een beetje om bij wat de jaren zijn is. Ik mis een beetje de plannen van de camping. Die had vaker onjong net als mij dat ze wel uitbreiden wonen. In alle scenario's zie ik dat net zo gauw weer waarom. En ik mis ook, en ik begreep dat dat oorlog is naar plak vinden, maar ook VV Dokkum en de Keertsvereniging. Ik zie dat in het eerste scenario wel dat die daar gewoon nog insteken, maar op een heel traditionele wijze. Ik weet ook dat die ook wel onjong hebben van dat ze wel mooi denken willen om dat op een andere wijze nog te structureren. Ik nog, dat ze zeggen van ja, we hebben bijvoorbeeld het Keertsveld, ik nog lees werk op een oorplakdel. Maar nog altijd wel ruimte voor en dus voor het Keertsen en voor het voetballen. Ik weet ook dat de plannen binnen van VV Dokkum om mogelijk dat ik nog wat mooier eruit zien te laten. Misschien in een manden mooi de Keertsvereniging om bijvoorbeeld die tribune nog wat mooier deel te zetten. Dit soort zaken die mis ik een beetje. Het minst viergaande, die zou daar misschien op ongesloten kennen. Maar ik begreep dat dat hele traject nog plakvinden zal. Maar ik vind het wat spietig dat dat nou in dit stadium al wat ontbreekt. Want ik zou ze zeggen van ja, als je dan al een sessie hoorn hebt, de meesten al wat op uitsprutsen hebben, dan vind ik dat wat spietig. Maar misschien kun je daarop reageren waarom dat het geval was is. Ik denk dat nog even een reactie komen moet. Misschien mag ik op ingaan. Misschien het laatste eerst, van we hadden nadrukkelijk contact nog wel met de verenigingen, maar
waar in 12 juli hebben we een sessie gehad met alle stakeholders van de beide gebieden. En toen zei ik mij jong vanuit de verenigingen prachtige visie, maar gemeente, als je dit maar net in een papier in de kost verdienen, je moet ook wat maar gebeuren, je moet ook yield van voor publieke investeringen, dus geen daarmee onder slag. Nou, toen ga ik vooral zijn vanuit uw perspectief van we kunnen net voort naar december verwacht je dat de politiek in eind augustus hier al besloten had en dat we maar een go hebben op het project. Zo het dat gewoon net. Dus ik zei van, jou is even de tijd, een aantal weken na december, om er weer om te komen. Natuurlijk, de tijd keert het, want we zijn nu al oktober, dus ik had les en ik heb een contact met VVD-doc, om die stellen ik rugsteek wat vragen over van hoe komt het met het vervolgproces. Waar hij van Jonas ook informeert van het hier eigenlijk de bedoeling best om na een week erbij deze presentatie te houden, maar het is een week op verzoek van het presidium vanwege de planning van de oren zaken van na een week deze jongen plant. Dus dan, het is pas correct van tevoren nou maar die het ondervriending dat deze jongen nou plak vindt. Maar alle verenigingen hebben wel zijn van deze presentatie vindt plak en we zetten hem ook weer op docum oerdegrijf.frl. Dus hij is gewoon hier beschikbaar echt voor de verenigingen. Zodat we op 12 juli ook die in haar. Kaart hier nog specifiek de stadscamping on. De stadscamping hebben we als vertrekpunt, maar jong, maakt het eigenlijk wel al consequent onderdeel uit van de visie. We hebben gewoon als gemeente een stadscamping. Als gemeente hebben we meerdere rollen ten opzichte van de stadscamping. We zijn natuurlijk eigenaar van de stadscamping. We jouwen die in tijdelijke pacht op dit moment uit. Dus daar vindt een compleet vraagstuk plak. Daar leidt nog een tijdelijke pacht door die inkomst. Maar de huidige exploitant van de camping. Van hoe en welke rol pakken we als gemeente ten opzichte van deze campingbeheerder. Dus er wordt onuittocht, maar ik bezit ik mij het feit dat op het moment dat je daar investeringen in de komende jaren, van wanneer moet de camping dan upgrade worden en waar gaat daar investeren? Is dat publieke investering, is dat private investering of is dat een mix van die twee? Misschien nog even daarop op Tajaki, dat was heel wichtig van de camping is natuurlijk heel waardevol daar. Dat alleen hoe en terug waar en wat soort dingen, dat mag er even lossen. En daar is een visie ook net voor, maar hij zit er natuurlijk in. Het orenverhaal van de verenigingen, sporten, dat soort zaken, had ik de maatje maar de visie van de Riet. Wil je hem dat concentreren uiteindelijk? En we weten eigenlijk het hele verhaal van het Tallisch Park. En dan moet je ook dat scenario inzetten. Of zeg je van nee, we willen verdelen en we willen dat het meer zou. Nou, die keuze moet je maken. De ingrediënten zitten erin. En die keuze moet je maken worden. En dat zal ik inderdaad politiek. Dat is denk ik het leuke van de Riet. Dat is echt on je. Dan gaan we even naar de heer De Vries van reactie. En dan gaan we de heer Visser nog. En dan gaan we jaloer hierop praten. En dan denk ik of we wel een koffie te winnen. De heer De Vries. Dank u wel, voorzitter. Ja, maar dit is wel tegen de skeer. En het gaat ook wel om hoe het dak de komende jaren uitzien gaat, ook op die kant. En dan ik nog dan inderdaad het Talhuis Park er ook nog bij. Maar op dit stuit is nevens mij binnen de impeteren met de vereniging. Zodat het gaat om een concentratie. Op mezelf, als wij dat willen, dan laat er nevens mij ook nog een vereniging die daar wat van vindt. Wat mijn vraag aan is wie is van... hoe kan het nou dat die plan, het is nou in die visie, in die visie staat een parkachtig, of meer park staat centraal, als ik het even heel kwart voor de bocht doe. En daarin mis ik dus dat, en dat weer mijn opmerking en mijn vraag ik waarom, is dat ik er een wenskluit voor uitbreiding van de camping. Ik zeg wel dat die op een bepaald tijd uitbreiden wordt, maar ja, dan binnen twee verschillende vlakken. Waarom is dat net mooi om? Ik weet ook dat de vereniging best mooi werken willen om op een andere wijze gebruik te maken van het Talhuis Park. Ik zeg die herschikking van in die zin van die velden zeg ik net. En dat vond ik dus heel spietig om dat maar rond te gaan. Van dat ik denk van ja, dat is mij even nog altijd uit van een bestaande situatie. Mooi dat er een stukje visie is. Ik hou er ook van om ze nou en dan even te dreven. Maar ik denk wel dat we maar beide voeten op de grond staan blijven moeten. En ik denk ook dat in dit geval het wel heel goed is om op hele korte termijn wel maar de vereniging om tafel te zitten en te zien wat er nog mogelijk is. En dan hoop ik dat er nog een vierde scenario uit naar voren komt. Dank u wel. Jo, even. Ik zou even graag op willen reageren. Kijk, die visies, we hebben heel veel en uitvoerig een goede gesprek gehad met het verenigingsleven die heel graag daar wil blijven en ook wil meewerken. En we hebben 3 scenario's, waarvan we zeiden van die worden het allemaal niet. De eerste is die bestaande. En
De tweede was zonder sport. En de derde was juist dat de sport bleef, maar juist een soort combinatie had met het park. Hè. Dus ze zitten er wel degelijk in. En ook die gesprek hebben we wel gehad. En dat vond ik hele goede gesprekken. Dat ze mee wouden werken in toch een soort en verenigingsleven en net op een andere manier en een mooi park. Dus in die zin zat het er in mijn visie wel, in mijn verhaal, maar misschien niet helemaal duidelijk uitgelegd. Gewoon wat andere visies nog van de vereniging gehoord. Dus vandaar. Dan gaan we nu naar de heer Visser en dan naar de lijst. Dank u wel, voorzitter. Ik zal het even wat kwart houden dat de heer De Vries het kwart houdt. Bedankt voor de presentatie. En wij zien mij veel genoeg uit naar de vervolgstappen en die beloven nou laten volgen. Dat zijn vier. Nou, dan maar we de heren bedanken voor de heldere presentatie. En dan denk ik, of we nu naar de koffie gaan. En bij is een kwartier genoeg, dan ben we hier 9 uur weer.